Het is geweldig om dat zo te beleven. En dat had ik bij de schilderijen boven ook hoor. Maar die had ik 40 jaar niet meer gezien. En het is fantastisch om dan... ja, het zijn net kinderen. Voor de overzichtstentoonstelling De Luiken Open bracht Museum Van Bommel van Dam meer dan 60 schilderijen en een handvol veelluiken bij elkaar. Ik was best wel bang hoe zouden ze eruit zien. Ja, want ze hebben overal gehangen in kamers en ik weet niet waar. Daar gaan heel veel belletjes aan vooraf, uitleggen wat je doet. En vervolgens hebben we gelukkig van heel veel particuliere bruikleengevers een toezegging gekregen. En er zijn dingen tussen die het Limburgs Museum dus niet los kreeg en we nu wel hebben gekregen. Het Limburgs Museum had in 2019 een tentoonstelling met werk van Thiele. Die expositie brak alle records. Ik heb altijd wel heel veel mensen op tentoonstellingen gehad, maar nog nooit zoveel, nee. 110.000 mensen bezochten hem. Ja, er zijn gewoon heel veel liefhebbers van het werk van Evert Thiele, ook regionaal. Dus het was voor ons als kunstmuseum niet meer dan normaal dat we deze tentoonstelling gingen maken.